dat ik een aantal dingen al heb gemaakt. En waar ik nu ook mee bezig ben, is de plattegrond van de dingen. Hey man. Jongens, welkom bij de drie biggetjes. Wanneer ik naar hier kom. Dankjewel, Messi. Ik ga nu beginnen met het plafond van die biggetjes waar het ontstaan. Huis, niet helemaal, dit moet eigenlijk vrij blijven. Want dit is de achterkant van het decor. Het huis zelf komt, de herberg komt ongeveer hier te staan. Ongeveer, het kan iets verder weg zijn, het kan ook iets zijn. Ik hoor je niet, wacht. Dank je, wacht even. Dat kan niet, dat je me niet hoort. Wacht. En nu? Oké. Gisteren heb ik een heel werk al gedaan achter de rug. Alles moet perfect zijn, want dit is namelijk niet alleen voor mij, maar ook zichtbaar voor Studio 100. Goed, ik vergeet je erin te trekken. Wacht even, een momentje hoor. Nu kan ik helemaal beginnen. Ja, I know. Ik weet het. Ik ga er ook naartoe. Ik ga er in mei naartoe. Ik heb al één ding al nagemaakt. Kijk. Dat heb ik gisteren toevallig gedaan. Ik was al eerder op de hoogte dan je denkt, toch? Wat zijn de engeltjes? De engeltjes zelf, ik heb geen idee, maar de engeltjes zelf die komen tenminste hier ook bij de herberg te staan. Ik ga het hele verhaal vertellen wat er nou gebeurd is bij de andere huisjes. Er was een pitje die had een huis gebouwd van stro. En van steen. En van ja, grond, denk ik. En de huisjes van grond en hooi,
Die zijn omver geblazen. En Baltimore, dat is de vader, die krijgt op een gegeven moment 3 zonen. Waldo, Rupert en Willy. En die, ja... Baltimore die heeft er geen vrede mee, want het zal hem op een dag moeten gaan lukken. Wat er allemaal gebeurt, ja... Gaat het allemaal goed aflopen, want... Knirri Knarri en de mama Big hebben een wolvenalarm in de herberg. En die is nog nooit afgegaan. Zolang de herberg bestaat, is die nog nooit afgegaan. Maar op een gegeven moment, Pluisje... Dat is in dit geval, wordt gespeeld door Marie Verhulst. En Knirri Knarri en Knorri, die worden gespeeld door Julia Bosman, Marten de Papillissie, Hanne Verbrugge. Die spelen de 3 biggetjes. En Baltimore wordt gespeeld door Peter Thijssen. En... een van de wolven wordt ook gespeeld door Louis Thijssen, de zoon van Peter Thijssen. En die kruipt in de rol... Volgens mij speelt die Woepert. Die speelt volgens mij Woepert. Woepert, dat is een domme wolf. Marie Verhulst speelt er ook in als Pluisje. Die komt er ook in. Maar ik ben nog maar net begonnen met de dingen, hè. Je moet ook niet heel veel gaan verwachten in één keer. Want ik ga per dag ga ik maar 2 uurtjes live. Van de dingen naar de musical. Maar er zijn wel allemaal nieuwe dingetjes erbij gekomen van de musical. Ik ga nog niet heel veel verklappen, jongens, want ik heb daar allemaal niet zoveel behoefte aan. Het zou lullig zijn als degene die er niet is geweest en die krijgt dan al te horen wat het allemaal gaat worden. En hoe de musical zich vormt. Wel kan ik zeggen dat de meisjes er ongelooflijk veel zin in hebben. Trouwens, wie niet eigenlijk. De musical is eigenlijk een musical voor het hele gezin. En wat ik vernomen heb, dat was in de vorige musical ook zo. De meisjes, toen speelden Karen, Christelle en Kathleen erin. En nu spelen Marten, Julia en Hanne erin. En het zijn in feite dezelfde streken die ze uithalen. Ze moeten in hun huid kruipen van een sprookje. Want die biggetjes. Dus ja, het is een beetje... Ik ben zelf ook nog niet geweest. Ik laat me helemaal verrassen. Maar ik ken wel alle nummers van buiten. Ik kan echt alle nummers, allemaal kleine stukjes natuurlijk. Bijvoorbeeld het liedje van Wij zijn Gibbetjes. Die kan ik uit mijn hoofd. Wij zijn gibbetjes. En we gibberen van gip, gip, gip. Zijn wij maar gibbetjes? Wij zijn gibbetjes. Maar lieve zuster, dat geloof geen kip. Een kip misschien wel niet. Aardig gaat alles goed mee, hoor. Maar lieve zuster, dat geloof geen kip. Een kip misschien wel niet. Maar die domme wolf wel. Die jongen gelooft gewoon in alles wat men heeft verteld. Gibbetjes, wij zijn gibbetjes. En we gibberen, gibberen, gibberen. De hele dag maar door. Ik zoek eigenlijk 3 biggetjes. Wonen die hier niet? Nee, die zijn verhuisd. Wij wonen hier, zoals je ziet. Die 3 biggen waren dik en vet. Er houdt een wolf van. Maar wij 3 zijn helemaal niet lekker. Weet je hoe dat kan? Maar wij zijn gibbetjes, wij zijn gibbetjes. En wij schimmeren van gip, gip, gip. Zijn wij van gibbetjes? Wij zijn gibbetjes. Maar lieve zuster, dat gelooft geen kip. Hun kip misschien wel niet, maar die domme wolf wel. Die jongen gelooft gewoon weg alles wat ik hem vertel. Zijn gibbetjes, wij zijn gibbetjes. En we gibberen, gibberen, gibberen. De hele dag maar door. Dus als ik het goed begrepen heb, dan kan ik beter gaan. Ja, dat is een goed idee. Felix, kom eens in. Er ligt niks, kom. Dus als ik het goed begrepen heb, dan kan ik beter gaan. Ja, je hebt je best gedaan. Maar wat moet je met een gibbetje? Ons vlees is taai en slecht. Wees maar zeker dat je vader nuchter zal zijn als je hem zegt. Het waren gibbetjes, echte gibbetjes. En ze gibberen van gib, gib, gib. Het waren gibbetjes, echte gibbetjes. Maar lieve broeder, dat gelooft geen kip.
Een kind misschien wel niet, maar die domme woep het wel. Die jongen gelooft gewoon naar alles wat men hem vertelt. Dat is een van de liedjes van de musical. Die ken ik echt al zo lang. Dat is echt, Ik heb heel lang geleden ook de musical ook gezien van de drie biertjes. Toen met Karin, Christel en Kathleen. En het was net zo vol humor. Dat is een en al humor wat je hebt. Hele flauwe grapjes, maar wel echt leuk. Het was eigenlijk, ja, het is gewoon grappig. Je kan van alles ervan maken, maar het heeft een stukje romantiek. Het heeft een stukje romantigheid. Het heeft een stukje verdriet. Emotioneel. Pijn, woede. Het heeft eigenlijk een beetje van alles te maken, want uiteindelijk... Wat die vader wolf niet gaat weten, is dat er iets heel bijzonders gaat groeien tussen de kip, tussen de biggetjes en de wolven. Ik kan daar niet veel over zeggen, jongens, want het is echt... Daarvoor moet je de musical zelf zien. Felix, ik weet niet wat je nou aan het doen bent, maar ik vertrouw je voor een centimeter. En af! Hop, dank je. Fijn. Dus het is eigenlijk gewoon dat er... heel veel dingen zich afspelen in dat gebied. En uiteindelijk ziet Baltimore zichzelf ten onder gaan. Uiteindelijk dan is het van, eigenlijk wil ik alleen maar wraak. En de zonen van Baltimore zijn dan inmiddels al 18 jaar. En hij denkt van, jullie kunnen dit wel aan. Ik wil iets hebben waar je trots maakt. Felix, kom. Kom eens hier. Kom eens. Wil je snoepje? Even snoepjes pakken hoor. Kom katten. Kom. En op het moment dat de drie biggetjes, die zijn ook natuurlijk 18 geworden, die zijn ook natuurlijk volwassen, maar dan komen ze, ze wonen nog bij hun mama, een mama big. Ik moet sowieso nog even zometeen even bellen.
En het liedje van de carnaval, dat ook natuurlijk gezongen gaat worden in de musical, dat is een aparte locatie, want daar komen ze hierop uit. Hier komt een zaaltje van de drie wegjes en dan komen ze daarop. En daar komt de herberg. Dus het is eigenlijk een beetje niet echt heel erg naast elkaar. Want sowieso is de meisjes van de K3, oftewel Knorrie, organiseren een carnaval wel. En Pluisje die heeft dus het recht in eigen handen. Die heeft dus een soort scan waarin ze wolven kan herkennen. Dat is best wel heel spannend, want uiteindelijk gaat ze ook echt vragen van, ben jij een wolf? Nee, ik ben geen wolf. Oké, kom maar binnen dan. En uiteindelijk dan gaat ze toch mis. Uiteindelijk komen de wolven toch binnen en die gaan dan overkleed en de ene zegt van, cool, ik voel mij cool, super cool. En de ander zegt van, ik voel mij mysterieus. En Woepert die zegt dan, ik weet het niet. Ik weet niet wat ik voel. En uiteindelijk dan gaat het toch mis. Maar gelukkig laten ze de meisjes heel. Ik weet niet hoe ik het moet noemen. Die worden niet opgegeten, dat niet. En daarentegen, de meisjes verstoppen zich. En die verstoppen zich heel hard. En uiteindelijk pakken de wolven Pluisje. Die gaat dan mee naar het wolven dingen. En dan komt het volgende liedje van Wie van de Drie. En dat is een stukje dat eigenlijk alle drie de wolven kregen de kans om Pluisje, oftewel Marie, op te eten. En dan is dat echt een heel mooi liedje. Dat is ook echt van wie van de drie zal het kleintje een kopje kleiner maken. Wie van de drie maakt het hapje klaar dat ons zo goed zal smaken. Maar eigenlijk willen ze alle drie, geen van de drie, dit al eigenlijk doen. Ze staan voor een moeilijke besluit, want ja, wolven en wolven en biggetjes, daar gaan die samen eigenlijk, hè. Dat is water als vuur. En daar is ook een liedje van, en dat liedje heet dan Zonder Liefde. En dat is ook een heel cool liedje, heel mooi, heel rustgevend, want eigenlijk betekenen de wolven toch wel heel veel voor de biggetjes. En die zijn een beetje verliefd in de musical. Maar eigenlijk kan dat dus niet. Eigenlijk, maar dat weten ze dus nog niet van elkaar. En als je dan naar de musical kan gaan, dan kun je daar ook erachter komen wat er allemaal gaat gebeuren. Want het is heel spannend. Want gaan de wolven doen wat hun vader zegt? Of hebben ze zoiets van, ik ga mijn eigen leven leiden. Dus nee, ik ga niet doen wat mijn vader zegt. Maar uiteindelijk gaat er iets heel engs gebeuren. Er komt een heel eng, mysterieus stukje uiteindelijk in de musical. En dat is wel heel pittig. En dat is een stukje van de wolvenorde. En als je daarmee te maken hebt, dan is dat niet goed. Hè? Dan is het kwaad. Want de wolvenorde, als die geroepen wordt, die zijn eigenlijk... dat is een hele orde. Dat is, Baltimore is eigenlijk de leider. De vader van Rupert, Willy en Waldo. Maar, dat speelt hem dan althans. En, maar uiteindelijk is het ook wel zo dat de wolvenorde valt ook onder Baltimore. Want hij is de oudste wolf. En uiteindelijk wordt dan opgeroepen met een wolvenhoorn. En dat is een hele heftige hoorn. Dat is een hele harde hoorn. Die toch wel een beetje schrik heeft. Want ik moet eerlijk zeggen, ik was vroeger toen ik wat jonger was. Toen de drie biggetjes net begon. Dus dan heb ik het over met Karin, Christel en Kathleen destijds. Toen had ik wel heel veel schrik van de wolvenorde. Want ik vond die ogen vond ik altijd heel eng. Ik dook altijd helemaal weg. Ik wilde niks van weten. Hè? Dus, maar uiteindelijk komt de kas. Na afloop van de show komt de kas dan naar voren om te buigen. En dan zie je ook al die wolven. Dan zie je ook echt gewoon de gezichten zitten van de mensen. Maar dat is echt zo goed gemaakt dat het eigenlijk heel moeilijk is om te bevatten. Hoe het er allemaal komt kijken naar. Wat ik eigenlijk heb gedaan is een hartje, eigenlijk moet ik het hartje een beetje losmaken. Maar er moeten eigenlijk drie hoofden in, maar ik weet niet zo goed hoe ik die moet maken, dus dan kom ik daar ook wel van de week achter. De hoofden van de meisjes wil ik eigenlijk in hebben met hun oortjes. Maar het is wel een beetje moeilijk om te maken. Want ik weet niet zo goed hoe ik dat moet maken. Ik kan wel een voorbeeld stellen. Ik heb voorbeelden in mijn map staan, ook van deze map.
ik wil het natuurlijk precies zo realistisch mogelijk namaken van de musical die ik er even verprutste. Ik ben hier toch wel dik 3 uur mee bezig gegaan. En dan heb ik het alleen maar over deze plaat, die Ginter. Dat is heel lang werk. Ik moet nog even bellen, ik ben zo terug. Maar ik was aan het vertellen. Uiteindelijk kom ik ook nog een stukje bij. Dat ga ik ook nog bij maken. Een klein stukje overblijfsel van het huisje van de zus, van een van de zussen van Ganda. Ganda, dat is de mama pig. Die wordt ook gespeeld door iemand anders. Ik weet even niet meer hoe ze heet. Maar Anne heeft wel de naam ook genoemd.
Maganda is eigenlijk de enige overlevende van de mama's, van de biggetjes. Dus de drie biggetjes zelf, die leven natuurlijk ook nog. Handen, Klaasje en Maarten, die Knirrie, Knarrie en Knorrie. Maar de mama big, Ganda, die is van haar zussen de enige overlevende. En die heeft dus het huisje van steen gemaakt. En het is eigenlijk de vervolg op de musical, op de zussen. Dat is eigenlijk de vervolg ervan. En Baltimore is al oud en die kan eigenlijk niks meer. Dus die stuurt gewoon zijn zonen. Een van zijn zonen die stuurt hem naar de drie biggetjes en dat is Rupert. En dat is eigenlijk de jongste wolf. Zo terug.
ga sowieso even dadelijk even naar vriend Trion. Met Nicky, ik moet nog even dingen regelen. Ik ga kijken of mijn ding ook kan. Pardon. Oh, ik wil blijven.
Soms zou ik dan geen begeleiding aan. Echt waar niet. Een probleem. Ik ga er zo wel vandoor, anders zal ik me nog even wat dingen doen.
Dus ik ga even door. Ik ben later op de middag nog even terug met Minecraft. Tot zometeen.